stiet door drie vrienden in grote passie, in grote hobby. En dat is motocross. Dit zijn we een checkje, hè? Ja, en jongen, waarom keep je hem zelf in tabak? Maar dat is zeuren. Jongen, dat is hartstikke duurtje worden. En daarbij moeten de keuzes maken van wie ben ik zelf, wat wil mijn ouders, hoe kan ik dat maken ten opzichte van het dorp. En natuurlijk de leefde van de famkes, of misschien wel de jongens. Dan wordt dat uw crossbaan, hè? Daar trainen wij dan. Ja, dat is perfect, jongen. En dan vregen we Jack Middelburg om op te hypen. Dat is echt helemaal hè. Ja. Ja, dan slaat het noodlot daar. Dat degene die het meest bevlogen is door de motocross, die krijgt nog gemaakt. Hey, en Doof Regenstem. Ik, hè? Ja, dat was de mooiste motor. Ja, gewoon bel je. Wie is het te wennen? Nee. Amersoden. Nee, dat is Boet van Dulmen. Jack Middelburg, die wen het in Naaldwijk. Ja, maar Jack Middelburg is een racer, hè? Net een crosser. Dat maakt het toch niet uit? Een racer of een crosser. Een motor is een motor. Nou, ik hier wij. En in één keer in het hele rustige dorpje komt er een bloedmooi frommes, maar een hele bijzondere man met een patatkraam, onrieden en dan verhoort de wereld. Het is gewoon iemand die nergens doekjes omwint. Die het juist elke jongen om haar vinger heen krijgt. En, nou, Alles om met die patatwijn te komen. alles om eigenlijk uit die patatwijn te komen, ja. Ja, ik ben dumd en ik zie je mijn lok ergens anders. In het kerken. Ja, in het kerken. Ja, dan probeer ik gewoon een van je te verleiden en mij te krijgen. Caravanning. Hey, Hans is dus lekker, jongen. Wat denk je toch wel net? Via is echt best. Tuurlijk. Alles van mij zegt. Ik krijg zo lang terug totdat ik de goede voel heb. Hey, ik wist wel dat ik die was zo. Hartstikke jerrycan ik meebracht. En ik vond het flikkeren. Jongen, wat een praat uit dat lekkere bekje. Kerst door die vent? Ik kan maar naar schelen hier.